Samina's. En ook Samina's vind je aan het einde van het spuitplein aan de rechterkant op de hoek. Wij staan hier in Breskens bij het plein. Breskens is een pareltje aan de kust van Zeeuws-Vlaanderen. En er is het een en het ander te doen. Ik ga even vragen aan de dames, wat is er dan te doen? We zijn vandaag dus in Breskens en we hebben vandaag een heel leuk event georganiseerd. Fashion event, en daarbij is er ook een markt. Dus de mensen konden ook lekker over de markt lopen. En alle terrassen zijn natuurlijk ook open. De winkels zijn open. Dus echt een gezellige middag vandaag hier in Breskens. Het is georganiseerd en dat is door een groep uit Breskens. De activiteitenvereniging heeft deze middag georganiseerd. Het is een vrij nieuwe vereniging in Breskens, waar eigenlijk heel veel ondernemers, de winkels, de horeca zich in verenigd hebben. En ja, dat we zo weer wat meer evenementen wilden doen. Van het najaar hadden we dit evenement ook al. En ja, eigenlijk doordat het een succes is, willen we dit 2 keer per jaar laten terugkomen in het voorjaar en het najaar. Zodat de modezaken de nieuwste mode weer kunnen presenteren. Met normaal doen, daar is het nu niet het moment voor. En ik zit hier bij de markt proberen mensen op te houden. Dankjewel! Yeah, dit is die party zonder gastenlijst, gewoon een lange... Is er niet te koop vandaag. Extra super kwaliteit vandaag. Kom binnen. Ik zeg hier geen gebrul, geen gelul. Het beste spul. Dankjewel.